Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Alweer een nieuwe wedstrijd van Cambuur. Nou, het correct missen van de periodetitel van Vliene Wieke is de sfeer liekels prima in het Cambuurkamp. En meer nog, er wordt echt vooruit jongen, want van een week werd bekend dat de contracten van de beide Fransmannen, Robin Mollin en David Sambisa, verlengd binnen. Zij binnen al contractueel verbonden aan Cambuur onder juli van 2021. Ja, het zijn zeer talentvolle jongens. En ik vind dat we nog meer talentvolle jongens in de groep hebben. Dus ja, ik ben wel bezig op de achtergrond. Fouke en Gerald, die pakken dat vaak op. Nou, ja, dat doen ze hartstikke goed. MVV uit, dat mag toch wel een bijzondere wedstrijd wezen voor Isaac Calon. Er gebeurden vorige hier in de Geuselt al je dingen die net tussen op een voetbalveld. Er was smit een mooi bier, maar meer nog, er werden racistische uiteringen die in de richting van de Lietse onvaller van Cambuur. Hij wilde er eigenlijk net al te vol in de maar hij weet het nog wel. Ja, klopt. Toen zijn er apengeluiden geweest. Vervelend. Ik denk dat het nooit leuk is als racistische geluiden worden gemaakt. Maar ja, ik denk dat ik er toen goed mee ben omgegaan. Maar zoals ik al zei, ik wil er niet te lang over doorgaan. Het is geweest, ik wil het achter me laten. En ik wil morgen gewoon de 3 punten daar halen. En gewoon, ja... Ja, de punten uit Maastricht, dat blijkt voor Cambuur een hele tour te wijzen in Justerjoen. Want de formatie van Henk de Jong hier het net echt. We zijn al over de 20 minuten heen als hier de eerste grote kans komt. Maar die is wel degelijk voor MVV. Prima voorzet daar van de rechterkant van Jérôme de Jong. En daar is de spits Anthony van den Hurk die een geweldige inzet had. Maar de reactie van Sonny Stevens, hij is zo uitgegroeid tot de belangrijkste speler van Cambuur, is prachtig. En dus bleef het 0-0. Ja, Cambuur hier het dreigt in MVV. MVV een ploeg in de verdrukking. 4 wedstrijden op Riege verlen. En er moest in eigen huis in de Geuselt wat gebeuren in Cambuur. En ze gaan er vol voor. Dit is een schot wat net al te volle in zit. Een schot dat lost water terug de rechtervleugelverdediger Marnik Vermeil. Maar daar had Stevens geen problemen mee. Maar het jouwt wel aan dat de onvallende mogelijkheden wel degelijk voor MVV winnen. Hier een onval over de rechterkant. Maar dat baltje werd oerlap terug Tijmen Goppel. En zo bleef het 0-0. En komt Cambuur in onvallend opzicht er eigenlijk net aan te pas. Want het is op een nij de formatie uit Maastricht die hier de onval ziet over de linkerkant. En dan kan er misschien wat inzet worden als Van der Hulk de bal afblokt. En dan komt het schot. En dat gaat via Mees Hoedemakers nog over het schotkamp van Joshua Holtby. Maar er zijn toch wel lietse mogelijkheden voor de ploeg uit Maastricht. Hier krijgt de bal nog een vreemde kronkel via dat blok van Mees Hoedemakers. Balbezit van Cambuur dan aan de rechterkant van het veld. Maar Orad Mangoen. Kan de bal onder hem houden. Aanlezen, dan instekken. En daar is Jordi van Delen. Plotseling een hele goede loopactie van de vleugelverdediger van Cambuur. Maar het schot gaat 4 uur. Ja, dat die eigenlijk de beste kans van Cambuur in de eerste helft. En dat zocht trainer Henk de Jong. Die het net tevreden wezen kan over wat hij zocht, wat zijn mannen op het veld al lezen. Deze vrije trap van Orad Mangoen, die zielt ook voorbij of alles. En ja, zo had Cambuur het bepaald net in deze wedstrijd. 0-0 is het bij de rest. Fouad Oesta, oud-speler van Cambuur, is nou de trainer van MVV. Die jaagt zijn spelers naar voren toe. Want ja, MVV die wil de 3 punten in eigen huis houden. En als je het verenigd van de wedstrijd zocht, dan zou dat echt wel best mogelijk wezen. Hier komt een mogelijkheid voor de Riet-Witte formatie. Als het afstandsschot komt, en daar is een geweldige reactie van de keeper van Cambuur, Sonny Stevens. Het schotkamp van Jérôme de Jong. Hier krijgt hij de bal in de voeten. Hij kan vrij onlezen. En daar de prachtige reactie van Stevens. 0-0 bleef het. Cambuur dan in de onval. Maar Isaac Calon. Calon bij Sambisa bij hem. Calon eventjes waarom bij Sambisa. Sambisa naar het centrum. Naar Moulin die in het veld komen is. Maar ja, die krijgt de bal wel bij Calon. Maar de lietse onvallen van Cambuur rekken die bal bepaald net goed. En zo bleef het maar 0-0. MVV dan weer in de onval. Hier is een overtreding. Nou ja, van Kelvin McIntosh.
op de spits, Anthony van den Hurk. Als je de beelden weer omzoggen, dan kun je zeggen, het wie misschien echt wel oorsom. Zeg maar even zien, want het is van der Hurk die Kelvin McIntosh eigenlijk in de houtgreep neemt. Hoe dan ook is hier de prachtige vrije trap van Joshua Holby. En die spettert uit elkaar op de boetekant van de peel. Dit hier echt oorzaak in de kennen voor Cambuur. Het bleef 0-0, maar de vrije trap is prachtig. En hier Stevens absoluut net bij kennen. En zo bleef MVV de ploeg die het betere van het spul had. Cambuur ziet gewoon het lekker in de wedstrijd. Het binnen van die wedstrijden waarvan je al een beetje vielen aan het begin van het zit er net in. Hier is weer een ongeval door de rechterkant via Goppel, maar het schot. En daar is op een ijs Sonny Stevens, de keeper van Cambuur. Wie juist als enige wol in topvorm. En hij zorgde ervoor dat de 0 op het scorebord bleef. Maar MVV wil jagen op die 1-0 vastsprong. Maar verliest hier de bal. En dat betekent dat Cambuur oernemen kan. Aan de linkerkant van het veld. Daar is de blessure van Costons. En Cambuur voetbal terug. En dan mag daar het schot komen. Maar dat schot is net echt geweldig. Komt van Delano Ladan. Hij kwam in de 74e minuut in het veld van Jamie Jacobs. Beetje beter rijdt het hier een kanswerk in. Toch nog publiek in Maastricht vanuit Leeuwarden. Je houdt er toch bewondering voor dat er altijd maar weer fans binnen die erachterna rijden. En die beginnen ze stadig aan te hopen dat Cambuur hier maar een gelijk speeltje uit Maastricht commercieel. Want in onvallend opzicht wie het al die fjessen te merken wat de Leeuwarders juist de jongen lieten. En het bleef 0-0, want skiertjochter Ingmar Oostrom die zal een eindmaatje aan deze wedstrijd. En dan eindigt het in Maastricht zoals het begon in 0-0. Matige vertoning van Cambuur, maar deze man, Sonny Stevens, als man van de wedstrijd, hij houdt de 0 persoonlijk van Cambuur. In de kleedkamer waren de jongens wel redelijk positief, dus daar was ik wel blij mee. Maar inderdaad, het klinkt als een cliché, maar je staat er om die ballen te pakken. Maar toch is het wel, na zo'n wedstrijd is het fijn als je belangrijk bent geweest voor je team. Kijk even naar die eerste bal in de eerste helft van Van der Hurk. Ik tel hem al, man. Wat een reactie. Ja, daar was ik ook blij mee. Dat is lekker, hè? Gelukkig kan ik dat nog. Nee, het was fijn. Die bal kwam over van de andere kant, dus het is een lastige positie kiezen. Maar gelukkig pareer ik de bal. Henk de Jong, mag je het een beetje een teleurstellende jongen nemen? Wel teleurstellende jongen in de zin de manier waarop. Hè. En ik zeg eigenlijk niet in dat we net goed dat we net het lekkere spritsig in. Begon vooral vond ik achterin. En dan over de bal heen. Dus, en dan het vrijkomen. Ja, dat heb je eigenlijk te bescheiden. Hè? Die keer wel een beetje angstig. En wij niks hoeven als angst. Hè? Maar dat hoeven wij net. En hoef ik net bang te werden dat we een keer bovenaan komen. Want dat geef ik wel verrouw. Dus dat is eigenlijk wat er weer, weet ik net. En dan maar wachten te komen. En een tegenstander hier weg. Hè? Want MVV, daar stond een hoop op spul. Misten wat meesten. Maar daar had ze gewoon goed in. Die maakten daar ook een broek van. En bij mij blijft wezen dat we een punt pakken. In dat puntje smiet Cambuur een tweede plak op, 22 uur 10. NAC Breda bleef de koprenner. MVV gaat wat omhoog, met 8 uur 10. En Dordrecht bleef de nummerlijst met 6 punten uit 9 wedstrijden. En ons af hier dit Cambuursjournaal. Na je weekend, de thuiswedstrijd in Topos. En dan ben wij direct weer met het Cambuursjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.